Dit is het programma, het informatieprogramma Helberg en Labat. Het programma dat u informeert over de punten die voor u belangrijk zijn. Ik ben Raymond Labat. En ik ben Glenn Helberg. Dit programma komt tot stand met medewerking van OCAN, MAAP, NOS-TV en het Antillenhuis. En u kunt de uitzendingen bekijken via RTV en op internet en op www.nostv.com. Onze gasten vandaag zijn 2 kandidaten die mee gaan doen met de verkiezingen voor het Europese Parlement. Later tijdens de uitzending schuift de gevolmachtigde minister van de Nederlandse Antillen, de heer Paul Comenintia, bij aan tafel. Het is voor het eerst dat 2 kandidaten van Arubaanse afkomst mee gaan doen met de verkiezingen voor het Europese Parlement. En dat zijn mevrouw Nadia van Putten en meneer Mito Cruz. Mevrouw Nadia van Putten, u staat op lijst nummer 4, nummer 5 van GroenLinks. Ja. En meneer Cruz, bij u is het nummer 11 op lijst nummer 1 van het CDA. Correct. Welkom vanavond. Dankjewel voor de uitnodiging. Wel. Misschien is het goed als we de mensen vertellen dat van 4 tot met 7 juni volgende maand, dat er verkiezingen plaatsvinden in Europa. En wij op 4 juni, wij hier in Nederland. En het is voor het eerst dat wij kunnen stemmen als Antillianen en Arubanen vanuit het Caribisch gebied. En dat is voor ons een hele prestatie dat wij in het Koninkrijk dat nu kunnen doen. En dat is niet zomaar, want vanavond praten we met onze Europese kandidaten. De heer Mito Cruz inderdaad. En meneer Mito Cruz is vrij belangrijk geweest in het entameren van dit geheel. Laten we eerst beginnen. De kijkers, introduceert u zichzelf maar eerst. Wie bent u? Wat is uw ervaring? Wat is uw politieke ervaring, meneer Cruz? Ja, ik ben Mito Cruz. Ik ben een jurist van huis uit, staatsrechtjurist. Ik heb een lange politieke ervaring. Ik was minister op de Antillen, minister op Aruba, gevolmachtigde minister in Nederland. Ik was statenlid op de Antillen en statenlid op Aruba. En ik ben gepromoveerd op het proefschrift De Herdefiniëring van het Koninkrijk, waarbij ik ook uitdrukkelijk inga op de relatie met de Europese Unie. En we zijn begonnen aan een rechtszaak tegen de Europese Unie, tegen Nederland bij het Europees Hof. En dat heeft geleid tot dit vonnis, waarbij het Hof op de Europese Unie en ook in aanmerking komen voor de burgerschapsrechten van de Europese Unie, waaronder het kiesrecht. Oké. En mevrouw van Putten. Ja, nou, ik ben Nadia van Putten, ik ben 27, ik ben al ruim 8 jaar woonachtig in Nederland. Ik ben hier naartoe gekomen om te studeren, bestuurskunde in dit geval, met een specialisatie in internationaal Europese wetgeving en alles wat te maken heeft met overheid. Verder heb ik in de afgelopen 3 jaar me ingezet voor GroenLinks in de politiek in Nederland. Ik ben woordvoerder jeugdonderwijs en cultuur in Rotterdam. Ik hou me daarbij bezig met onderwerpen zoals onderwijsvernieuwing, maar ook jeugdhulpverlening. Je kunt je voorstellen dat er in Nederland heel veel complexe problemen op dat specifieke thema zijn. En verder doe ik mijn best in verschillende stichtingen en organisaties, zoals Stichting Eenheid is Kracht. Daar ben ik voorzitter van het Raad van Bestuur. Ik hou me vooral bezig met het creëren van een platform waarop jongeren hun eigen identiteit, zich kunnen ontwikkelen tot volwaardige burgers in deze samenleving. Meneer Cruz, u zei het net al. Het is een hele, laten we zeggen, lijdensweg geweest voor de ingezetenen van de Nederlandse Antillen en Aruba om mee te mogen stemmen voor de verkiezingen voor het Europees Parlement dit jaar. Wat heeft u daartoe aangezet om dat te doen? Ja, omdat ik als gevolmachtigde minister van Aruba eigenlijk met de neus op de feiten werd gedrukt. We zijn continu bezig met Nederland, Antillen en Aruba continu bezig met Nederland, terwijl eigenlijk de Europese Unie een veel groter kader biedt voor onze ontwikkeling. Maar we hebben altijd de Europese Unie gezien als een vijand van ons. Wij hebben geprocedeerd tegen de Europese Unie. Ik kan me nog herinneren als gevolmachtigde minister dat we 3 rechtszaken tegelijk hadden tegen de Europese Unie. Het ging om suiker, het ging om rijst, het ging om koffie. En op een gegeven ogenblik kwam ik eigenlijk erachter dat wij de zaak anders moesten aanpakken. We moesten gaan onderzoeken of inderdaad de stelling van Nederland, dat wij geen lid waren van de Europese Unie, maar alleen Nederland, of dat wel waar is. En ik ben tot een conclusie gekomen dat dat niet waar is. Het was een
verschil van mening op juridisch gebied, maar met veel politieke consequenties. En vandaar dat we zijn begonnen om die zaak te voeren. En uiteindelijk hebben we die zaak gewonnen, waaruit uit het vonnis blijkt dat wij dus burger zijn en dat wij ook als burger aanspraak kunnen maken op de verworvenheden van de Europese Unie. En die zijn voor ons heel belangrijk, niet alleen voor ons hier in Nederland, maar ook voor de Antillen, omdat de Europese Unie heel actief bezig is in Latijns-Amerika en het Caribisch gebied. En wij hebben ons altijd geïsoleerd van de Europese Unie. We zagen de Europese Unie eigenlijk als een gevaar voor onze autonomie, terwijl wij in feite burger zijn van de Europese Unie. Dus ik denk dat de Europese Unie een veel groter kader kan geven voor de ontwikkeling van de eilanden. En zeker voor de studenten in Nederland, die een hele goede Europese opleiding hebben gevolgd, die daar kunnen worden ingezet in datgene wat de Europese Unie doet in ons gebied, in Latijns-Amerika en in het Caribisch gebied. Ja. Ik denk dat voor de kijkers en voor ons allemaal, u zegt, we hebben rechtszaken gehad, we hebben ons recht verworven. Maar kunt u misschien heel in het kort nog vertellen, u noemde net een aantal zaken zoals suiker en u noemde rijst, koffie en koffie. En kunt u bij die voorbeelden even aangeven wat het voor consequenties heeft gehad voor de Antillen en Aruba? Nou, we hebben ons altijd gefocust op bepaalde gaten in de regelingen van de Europese Unie. En dat ging op koffie, suiker, rijst. En we hebben daar eventjes van geprofiteerd, maar zoals je altijd hebt bij loopholes, die worden heel snel gedicht. Met andere woorden, we hebben eigenlijk nooit van de Europese Unie kunnen profiteren. Terwijl wij als burger van de Europese Unie veel meer eruit hadden kunnen halen. Dat hebben we nooit gedaan in feite. En dat kwam ook omdat wij ons bij het neerlegden dat Nederland zei, ja, jullie zijn geen burgers van de Europese Unie, dat zijn wij. En jullie staan buiten. Jullie zijn eigenlijk derde landen van de Europese Unie. Terwijl dat is een fundamentele uitspraak van het Hof dat niet correct was. Wij waren altijd burgers van de Europese Unie, alleen werd het niet erkend binnen het Koninkrijk. En wat betekent dit? Dat betekent dat wij met de Europese Unie samen kunnen werken. En dat betekent niet dat we hoeven te kiezen tussen Zuid-Amerika op het Caribisch gebied en de Europese Unie. We kunnen kiezen voor allebei, of alle drie zelf. En dat is wat wij ervoor staan. Dat is eigenlijk wat heel goed zien in het kubus dat ik hier op mijn proefschrift heb. De Europese Unie zit er middenin. We hebben alle eilanden. Maar het is niet dat wij opponenten van elkaar zijn. Het gaat erom, eigenlijk nog nooit gedaan. En dit is de eerste stap om te kunnen kiezen voor het Europees Parlement. Mevrouw Van Putten, ik zie, u doet dat ook mee. Meneer Kroes heeft ook gevraagd waarom ze dat gedaan hebben. Mijn vraag is, zowel u als meneer Kroes zie ik staan op een lijst van een politieke partij in Nederland. Ja. Waarom niet een politieke partij vanuit Aruba of vanuit de Antillen meedoen met het Europees Parlement? Sowieso ben ik politica voor GroenLinks al een aantal jaren in Nederland, zo'n 7 jaar. Dus voor mij zou het vreemd zijn om mij aan te sluiten bij een politieke partij op Aruba om dan mee te gaan doen, want ik ben wonende in Nederland. Maar het zou ook van heel erg veel organisatiekracht en heel veel tijd en geld en investering kosten voor een partij in Nederland of in de Antillen en Aruba om dat te gaan optuigen, mensen voor de lijst te vinden, terwijl je gewoon je makkelijk kan aansluiten bij een politieke partij in Nederland. Dus ik denk dat het in ieder geval niet de beste oplossing is om het op die manier te organiseren. Wat zijn dan de gemiddelde, hoeveel stemmen zou je moeten halen? In het geval dat u op de lijst staat van een Nederlandse partij, hoeveel stemmen heeft u nodig om geplaatst te worden in het parlement? Bij de vorige verkiezingen in 2004 was de kiesdeler ongeveer 18.000 stemmen. Dus dat is ongeveer wat wij zouden moeten halen, willen wij inderdaad een plek krijgen in het Europese parlement. Maar mag ik nog even ingaan op de vorige, over de discussie over rijst en koffie? Ik vind het echt een hele belangrijke discussie om te hebben, want dit zie je ook terug bij de Suriname-debakel. Waar het om gaat is eigenlijk dat je verschillende handelsregimes had. Handelsregimes waarin je als Europa eigenlijk de kans gaf aan de Antillen om mee te doen, om een beetje te kunnen handelen in verschillende soorten producten. En wat je merkte is dat over een tal van jaren het steeds minder werd. De quota's werden aangescherpt, de regels werden aangescherpt, waardoor je eigenlijk alleen maar een voordeel had als je vanuit Europa handel deed met de Antillen en niet als je vanuit Antillen met Europa handel deed. En